We zijn hier vandaag in Vindam en we gaan zo meteen het centrum in om jongeren te ondervragen of ze weten waar ze een jongerenwoning kunnen krijgen en aan welke behoeften deze woningen moeten voldoen. En weet jij hoe je aan een woning kunt komen hier in Vindam? Ja, ik weet het wel. Dan moet je inschrijven bij een woningbouwvereniging. Nou, verder weet ik eigenlijk niet zoveel. Oké, en waar moet volgens jou een woning aan voldoen? Ik moet genoeg ruimte hebben. Ik wil niet mijn keuken met andere mensen delen. Ik wil niet mijn douche met andere mensen delen. Dus het gaat me vooral om ruimte en gewoon een eigen plekje. Woon jij op jezelf? Nee. En weet je waar je een woning kunt vinden voor jezelf? Dat zou ik zo niet weten. En wat zijn de behoeften voor een jongerenwoning? Ja, eigenlijk wel een beetje een ruime slaapkamer. Ja, gewoon voldoende woonruimte, niet te veel overlast veroorzaakt bij de buren en zo natuurlijk. Ja, daar is het eigenlijk wel zo'n beetje. En vind je dat er makkelijke woningen te vinden zijn hier in Vindam? Nou ja, ik vind op zich eigenlijk zelf niet zo dat je makkelijk woningen kan vinden. Denk je dat je makkelijk aan een woning kunt komen hier? Ik denk dat het best lastig is hier. Nee, erg duur alles hier is dus. Ja. En waar moet volgens jou een woning aan voldoen? Nou, sowieso dat het goed is onderhouden, dat het geen smeerboel is of zo. En ja, ik zou het ook niks vinden als ik dingen met anderen moet delen of zo. Nee. En denk je dat de huizen betaalbaar zijn hier in Vindam? Ik denk dat het erg prijzig is. Wil jij op jezelf? Nee, ik woon nog niet op mezelf. En weet jij hoe je hier in Vindam aan een jongerenwoning kunt komen? Geen flauw idee. En waar moet volgens jou een jongerenwoning aan voldoen? Ik vind dat je een eigen keuken moet hebben. Eigen douche, badkamer, een beetje goedkoop zijn. En waar moet volgens jou een jongerenwoning aan voldoen? Genoeg ruimte natuurlijk, 2 slaapkamers minimaal. En wat over de prijzen? Prijzen, ja, het liefst 300 tot 400 euro in de maand natuurlijk, het liefst nog minder. Maar... Woon jij al op jezelf in Vindam? Nee, nog niet. En weet je waar je moet zijn als je een woning zoekt? Bij Acanthus, volgens mij. Ja. En waar moet volgens jou een jongerenwoning aan voldoen? Niet te groot, niet te klein. Betaalbaar, eigen keuken, mooie slaapkamer, woonkamer, badkamer. Eigen keuken, ruime slaapkamer, mooie woonkamer. Ja, sowieso een toilet. Een keuken, bijvoorbeeld een slaapkamer. Je had er genoeg jongerenwoningen zijn hier in Vindam? Ja, ik vind eigenlijk wel dat er te weinig woningen zijn. Want ja, niet iedereen heeft een woning. Dus. En je hoort ook dat veel mensen nog wel veel vraag is naar woningen, zeg maar. Ja. Dat zie je ook wel onder de jongeren zelf, wat ik hoor en wat ik zie. Zijn er genoeg jongerenwoningen voor de jongeren in Vindam? Dat ligt een beetje aan welke groep je zoekt. De jonge groep, zeg maar, vanaf 17 tot een jaar of 20, die gaat meestal naar de stad op kamers wonen. Maar de groep daarna, hè, de begin 20 en die deze kant op willen, daar is een tekort aan in Vindam. Oké. En zijn er betaalbare woningen? Ja, het zijn op zich wel betaalbare woningen. Maar vaak zie je dat die mensen graag eerst in een huurwoning willen. En als ze dan een goede of een baan hebben en dat soort zaken, meer zekerheid hebben, dat ze dan willen naar een koopwoning. Koopwoningen hebben we genoeg, huurwoningen niet. Oké. En zijn er nog bouwplannen voor nieuwe woningen in Vindam? Ja, er zijn bouwplannen. Maar moet niet vergeten, het is een krimpgebied, dus we werken op verschillende scenario's. We zorgen dat de Acanthus, de woningbouwcoöperatie, meer woningen beschikbaar maakt voor jongeren. We hebben zelf een kamerverordening aangenomen door de gemeenteraad. En dat betekent dat het zometeen mogelijk wordt om een groter gebouw, dus bijvoorbeeld een oud kantoorgebouw, dat die geschikt wordt gemaakt voor kamerverhuur. Die wordt dan toegankelijk voor jongeren. En als die toegankelijk is voor jongeren, dan kun je ook controleren of de kamers van voldoende kwaliteit zijn. Want we willen niet dat jongeren worden weggestopt in een oud schuurtje omdat het illegaal is. Maar het is nou toegestaan onder voorwaarden. En we hebben heel veel woningen tussen de 100.000 en 150.000 in Vindam die te koop staan. Dus die moeten we ook motiveren om daarheen te gaan. Vaak zijn die huizen niet heel goed geïsoleerd. En we beginnen nu ook met een plan om die huizen te verbeteren. Dat mensen particuliere subsidies kunnen krijgen om hun woning op te knappen.